dit liedje flirt de zangeres er lustig op los. Hoe heet het vriendje? My boyfriend, his name is Igorino. Igorino, zoiets. Jorge. Nee, Is het van Igorino, dat lijkt het je met... zit echt zand in de motor te gooien. Oh, is dat zo? Zeker. Nee, ik vertrouw hem niet. In een winkel gestaan? Ja, dat ben jij. Wie stond er als smurf verkleed om cd's van vader Abraham aan te prijzen? Gaan we nu voor die P3? Dus dan gaan we een stukje terug. Fons, jongen, jij zegt net tegen mij, ik heb een feilloos... Ja, maar we gaan goed. We hebben echt de slechtste tekenaars. Ja, we En hebben de echt... slechtste fotografen. Nou, kijk dan. Wat een pracht is het weer. Justin. We deden het deurtje open en we zagen meteen een envelop liggen met de mol erop. Dat is altijd leuk, want er gebeurt er wat. 3 kandidaten met een gat in de hand en die een beetje Spaans spreken. Nou, je stak net al je hand op? Ook. Ja, ik heb dat ook eigenlijk. Nog iemand? Ja, ik eigenlijk ook, maar Jij ook? Nee? Jij nog ik bij kan ons? echt geen Spaans. Wij drieën? Ja. Ja, ik ben een big spender, dus ik deed gelijk mijn hand in de lucht. Jeroen deed zijn hand in de lucht en Anna. Die weet Spaans spreken. Blijf checken of de auto Zullen we daar even kijken? Oh, dat is spannend. Oh, Ja. oh. 4 kandidaten die liever de hand op de knip houden. Ja, Oh, daar ben nou, ik. dat weet- Wie heeft graag de hand op de knip? Nou, daar ben ik wel één van. Dus daar wilde ik wel bij zitten, bij die groep. Wat gaan wij doen? Het enige wat we weten, hand op de knip, uitgeven. Ja. Dat is het enige wat we weten nu. Ja. Volgens mij waren we op een van de drukste wegen van Mexico City. Er was geen enkele auto te bekennen. Alleen maar sporters, mensen die de hond uitlieten, fietsers. Dit was echt fantastisch om te zien. Elke zondag is deze 12 kilometer lange weg, de Paseo de la Reforma, verboden toegang voor de vele auto's van Mexico-stad. Jullie gaan over de weg fietsen naar een antiekmarkt. Oh, top. En daar heb ik 10 voorwerpen gekocht voor €250. Jullie medekandidaten zijn daar nu ook, met een budget van €100. En zij gaan ook 10 voorwerpen kopen waarvan ze hopen dat jullie die waardevoller inschatten dan mijn spullen.
Die vind ik heel mooi. Heel mooi. Jullie kunnen ze helpen door tijdens de fietstocht extra shoptegoed te verzamelen. Door onderweg bepaalde telefoonnummers te bellen. Daarvoor krijgen jullie 30 belminuten in totaal. Ik hoop dat jullie verstandig omgaan met jullie belminuten. Als jullie tussen de 0 en 10 belminuten gebruiken, dan levert dat €300 op per voorwerp. Tussen de 10 en 20 minuten bellen levert €200 op. Tussen de 20 en 30 belminuten levert het €100 per goed voorwerp. Ik wens jullie een hele genoeglijke, zonnige fietsmiddag. Veel plezier. Let's go. Wow, Kees, rustig blijven. Ja. Ik geef het tempo aan. Oké. We kregen allebei een tandem. Ik ging met Kees en Sor ging met Toos. En we fietsten met z'n vieren. We dachten, dan kunnen we elkaar goed in de gaten houden. Nou, wat kunnen wij dat goed? Wij kunnen heel fantastisch. Wat zijn we eruit, hè? Heerlijk. Onderweg zouden we dan een Mexicaan treffen met een t-shirt van De Mol aan. We moesten dat nummer draaien. En dan, whatever er gezegd werd, kijken of we daar geld mee konden verdienen. Kennelijk. En noteer even hardop als je iets de moeite waard vindt. En onthoud dan ongeveer waar het was. Op dat rommelmarktje was het idee dat wij voor een bedrag van €100 spullen zouden vinden... die dus konden concurreren met de objecten die Rick bij elkaar had gesprokkeld. Alleen het punt is dat hij daar een bedrag van €250 voor tot zijn beschikking had. Daar hadden we 3 kwartier voor. En een bedrag van €100 in pesos. Deze kant? Deze. We gaan hierheen, we gaan Kijk hier hierheen. eens. Hier hebben we allemaal mooie dingen. Speelgoed, wat? Hier dan? Waar? Hier. Ja, oké, Hoor kijk eens. jullie even daar, ik kijk hier. Ja, en dan begin je. Dan ga je een beetje van kraampje naar kraampje. Tussen al die oude stoffige meuken kijken of er iets zit waarvan je denkt... Oké. Dice que son 1000 pesos. Yo me voy a pensar. Wat is dit? Dit is een hoedendoos met Oh, echte dit vind veren. ik prachtig. Ja, maar die is wel 1000 pesos. Ja. Nou, dan zijn we dan er ben ons je van geld de helft heen. van je budget, Ja. boem, kwijt. Ja, 1000 pesos. Mag misschien deze vent met zijn rugzak? Ik zie je staan, Ja? Ja, ik zie er staan. Ja. Staat daar. Top. Dit is de dame die moeten hebben. Buenos Buenos dias, dias. senora. Buenos dias. Kom maar eens daar. Uiteindelijk fietsten we langs een fontein en daar zagen we een vrouw met een zwart shirt waar Mol op stond. En een telefoonnummer. 957014. Oké, to the point, hè? Je mag geen... Hij mag niet spieken. Kan we meeluisteren? Kleine toevoeging aan de spelregels. De telefoons mogen niet op speakerphone. Goedendag. Welkom bij de Topo Hulplijn. Wat hoor je? Hier volgt een keuzemenu. Wenst u 600 pesos voor uw medekandidaten op de antiekmarkt te verdienen? Kies dan 1. Belt u voor een troef? Kies dan 2. Keuze nummer 2 is een troef. En ik heb die telefoon in mijn hand en ik kijk naar hun 3. Toske luistert met me mee met de oortegentelefoon. Ik weet niet of ze het hoort of niet. Jongens, wacht even. Ik heb niks gehoord. Wat is er gezegd? Welkom bij de Hulplijn. Hier volgt een keuzemenu. Wilt u 600 pesos voor uw ding verdienen? Kies 1. Wilt u 800 verdienen? Kies 2. U heeft gekozen voor optie 2. Een troef. Blijf aan de lijn om deze te incasseren. Aan de lijn om €800 te incasseren. En Sor die zat op een gegeven moment een beetje te mompelen. Ja, ik sta nu in de wacht. Ik kan nu 800 pesos verdienen. Nou, zo omgerekend kom je dan op €40. Nou, dat is een mooi bedrag. Ik wil aan de lijn blijven om het geld te kunnen incasseren. Jullie kunnen beter afschamen op de tweede fietsdag. Ja, ik wil eerst dit Ik hoor die even hele... Laten we deze Ja, even oké, afwachten. mee eens. Hoe langer we zouden bellen, hoe minder geld we konden verdienen per goed geraden item. De eerste 10 minuten kreeg je €300, 20 minuten €200, tot een half uur €100 per goed geraden item. Dit en dit. Dit vind ik geweldig. Dit zou ik zo in mijn huis hangen. ¿Y cuánto cuesta todo? 8,000 pesos. 8,000 pesos. Ah, no tenemos. Bedankt voor het wachten. Bedankt voor het wachten. U heeft nog steeds interesse in een troef. Blijft u alstublieft aan de lijn. Nee, dat wil ik niet. Wat is het dan? 200 eraf. Oh.
Wij zaten in een ellenlang wachtmenu. Dat duurde maar en dat duurde maar en dat duurde maar en dat duurde maar. Het was echt verschrikkelijk. Hoezo? Je wilt alleen maar dit. Ja, maar laat me nou even... Ik heb alles gehoord dan. Is beter. Yo me voy a pensar, gracias. Señor, ¿cuánto cuesta esto? Oké. 1200. 1200? Is 200? 1200. 1200. Ja. Ja, zie je, dat zijn echt happen uit je Es muy budget bonito, meteen. pero no Muy bonito. tenemos tanto, Sí, sí, tanto sí. Twee dinero. dode kippen daar. Ja. We wisten niet of we meer geld zouden krijgen. Dat zou gaandeweg duidelijk worden. Dus we gingen het dit keer rustig aandoen. Eerst de spullen bekijken. Eerst een beetje oriënteren bij alle kraampjes. Om dan toe te slaan. Wij kunnen u 1 joker aanbieden. Blijft u alstublieft Dus je aan de lijn. Kom, gaan door. Wacht, nee, stop. Eerst bespreken wat hier... Ja, dat is goed. Maar nu even wat hier is gebeurd. Ja, maar even ook overleggen voordat je zomaar ophangt. Ik zou het wel doorgaan. Maar Ik vind als we met z'n allen naar de volgende gaan en doen we dit met liever dat we ben jij de elkaar volgende? Ik onthoud de belminuut. Eindstand ben ik niet lang genoeg aan de lijn gebleven. Wat betekent dat ik geen geld heb binnengehaald en geen joker met de eerste belletje. Hola, we blijven aan de linkerkant. Sorry, je moet niet zomaar ophangen. Je moet wel echt even overleggen. Ja, maar ik was in paniek. Ja, een soort poëziealbum dingetje. Met hele Krantenknipsels. achterkrantenknipsels. Is niks waard. Nee? Moeilijk. En dat koos je dan met die... Ja, mooi. Koffiegrinder. Oeh, een hele enge pop. Nee, ja, pop. Het is gewoon een pop. Oh, ik ben hier zo niet goed in. Snijinstrument. Oh, la guitarra. En zo'n mooi zilver schaaltje. Oh, dat vind ik ook mooi, ja. Ja, ook een optie. Oh ja. Quanto es? Es 150. 150. Dit vind ik wel het manchetspel. Ja, ook heel mooi. Ja. 150. Doen we. We kopen. Ja. Ja. Zeg ik. Dat zegt 150, toch? En deze? 300 pesos. 300. Oké, ook doen? Ja. Ja, Ja. oké. Lo De compro. straten zijn wel kapot, maar... Wacht even, we gaan voor. Y los juntos, 400. ¿Puedes hacer Los dos. mejor precio? Bueno, oké. 300, ja. Zie je wel? Bij het beeld? Check. Hola, hola. Buenos días, señor. 44. Wil jij hem op slot? Wel jij. Fons gaat als volgende bellen. Hij gaat erachter komen. Ja, ik denk dat we beter door kunnen gaan, want dit gaat lang duren. Goedendag. Goedendag. Welkom bij de Topo Hulplijn. Oaxaca. Brief over, opener. Oaxaca. Oaxaca. Pregunta a mi amigo. Jeroen, waar ben jij? Jeroen is er niet. Jeroen voor Rian. Nee, Rian voor Rion. Rian voor Jeroen Ik over. vind het wel Hij heel, staat daar. ik vind het een heel lief mannetje. Ja. Wie parlar? Hablar. Hablar. Ja. Regresamos. Jeroen. We hadden alle drie een porto, maar we besloten om bij elkaar te blijven. Ja, eigenlijk omdat we dachten... dan kunnen we met z'n allen ook samen beslissen... moeten we dit wel of niet kopen? En hoeveel geld vinden we dat waard? Een lamp 500? onderding. 500 wil hij die verkopen. Ik vind hem wel mooi, hoor. Ja? Laten we doen. Ja, oké, lo hacemos. Oké. 500. 500, no? Ja. Hoe de kost? Sí? Por una. Wanneer Oké. weten we of we meer geld hebben? Ja, dat is een goede vraag. Wenst u 600 pesos voor uw medekandidaten op de antiekmarkt te verdienen? Kies dan 1. Belt u voor een troef? Kies dan 2. Toen dacht ik, hé, een troef. Dus ik zei... 2. U heeft gekozen een troef. Blijf aan de lijn om deze te incasseren. Ik heb ook wel zin om iets heel weirds te kopen. Jullie niet? Heb je die pijp gezien in dat ding? Wat? Oh, de pijp. De pijp is wel aardig. Pijpje is Die leuk. pijp wel Als we leuk. het zouden doen, hoeveel hebben we dan nog? Want we hebben hier nog Maar misschien hebben 1100. zij nog geld voor ons verdiend, hè? Nou, Maar had jij ook 600 of 800? Ik moet aan de lijn blijven voor 800 pesos extra. Dus dan zitten we op... 60 euro. Quanto cuesta eso? Geloof je dit? De thee. Se lo pongo, deme 400 pesos. Wij hebben 1 joker voor u in de aanbieding. Ik krijg Blijf aan de lijn. 400 pesos erbij. Dus dan zitten we op hoeveel? 1000. Zo, dit kan wel oplopen hoor. Ja, hij zegt dat Ik vind het wel Oké, duur. 400 en hij wil, wat wil hij voor die pijp? 300? Ik- 7? 550? Bueno. Hey. Het was wel zo dat wij ons eigen koopbudget iets konden opkrikken... al naar gelang de resultaten van het andere team. 50 terug. Alleen wij moesten uitgaan van die 100 euro. Daar moesten we het mee doen. U heeft gekozen voor 1 joker. Ja, maar misschien, ik geef Sor gelijk. Deze even af dan. nogmaals. Maar ik denk dat jullie echt alvast moeten Dat gaan zeg ik fietsen. ook. Ja? Ja. Oké.
En ze accepteerde het. Ze liet het allemaal gebeuren. En toen zei Soor in één keer... volgens mij moeten we door naar de volgende... en blijf Fons gewoon even hier aan de telefoon. Topplan. Bent u nog steeds geïnteresseerd? Blijf dan aan de lijn. Wacht, ik krijg weer 500 bij. Stop maar. En weet je wat ik nog steeds denk? Nou? Ik denk dat er jokers kunnen vallen. Soor zegt tegen mij, we kunnen jokers krijgen. Jokers krijgen. Gaan we voor de pot of gaan we voor de joker? Nou, dat lijkt me Ik wel zeg, duidelijk. als jij een joker hoort bij de volgende, dat je moet pakken. Ja? Maar dat ik daarna ook eens moet pakken. Ja. We lachen toch? Dit is echt een Senos-din, hè? Kijk, dan gaan ze zo kijken, dan denken ze, ja, oelala, dat is niks. Qua zo is het oelala, het is bijzonder. Mooi. Ik wil vaker met jou shoppen. Maar wat willen we? 800. 800. Ai. 40 euro verder. Ja, waar is Paps? Ik zie je er achter je lopen. Oh ja, ik niet ik namelijk. zie je achter me. Ze is achter me. Het is oké. Beste afvallers, ik hoop dat jullie de topito die jullie hebben gekregen van de waarzegster na jullie eliminatie goed bewaard hebben. Want die kan zomaar je toekomst veranderen. De kandidaten die nog in het spel zitten, hebben zometeen een opdracht op de markt. Precies op de locatie waar jullie een geheime missie moeten uitvoeren. Oh my god. Jullie moeten op de markt, ongezien, jullie topito's op het Amuleto del Regreso plaatsen. Op het amulet van het wederkeren. Als dat lukt, vormen die een compleet topo, waarmee één van jullie in de volgende opdracht terug kan keren in het spel. Anders is het echt einde oefening en kan niemand terugkeren. Succes en misschien tot snel. Oh my god! We hebben afgesproken dat we alle drie onze best gaan doen om deze opdracht te vervullen. Wie van ons dan zal terugkeren, dat laten we nog eventjes met rust. Oké, Anna, Jeroen en Rian. Oh god. Op het ergste heb je Jeroen. Oh mijn god. Waar heb je mama en Rian? Oké, maar Rian valt op met een hoesje en de rode ding. Anna heeft iets beige. Beige aan. En Jeroen is natuurlijk gewoon altijd quasi aan het dansen en het springen en het gek aan het doen. Maar die lijkt op een of andere gekke Spanjaard. Una libro roja? We moesten 4 boeken vinden met Maya-teken erop. En in die boeken konden we sleutels vinden waar we uiteindelijk een kist mee konden openen. Als die kist geopend zou zijn, dan zouden we onze topito's zo kunnen reuniten. Ik zie nog geen camera's, jullie wel? Nee, nog niet. Als één van ons drieën herkend wordt of gezien, dan zijn wij af. Dit is heel erg spannend, want ik wil heel graag terug. Nog steeds geen camera's, maar doe alsjeblieft voorzichtig. Dit was zo spannend. Het is maar 1 seconde dat iemand je aan hoeft te kijken en hoeft te zeggen, hey, Jip. En dan is alles voor niks geweest. Jongens, ik heb volgens mij de eerste gevonden. Pak het maar, kijk het maar. Een hele neppe Frida. Ja, die heb ik echt beter gezien. Oké. Ik zit nu al op 2800. Ja, prima. Just call 55. Dus Om er 150 zeker euro. van te zijn, vragen wij u uw volledige geboortedatum in te spreken na de toon. 28/08/1986. Weer verdubbeld. Fons die zegt op een gegeven moment, ik heb een verdubbelaar. Ik kan 2800 pesos verdubbelen. En dat had hij gedaan. Belt u voor een troef? Kies Belt u voor dan een troef? 2. 2. U heeft nu 1 joker verdiend. Ja, top. We hebben enkel nog uw huidige locatie nodig. Spreek de locatie na de toon. Mexico stad. Oké, kom gaan. Heb je hem? Bijna. Oké, hoeveel hebben we nu verdiend? 5600. Ja, zoiets? Het is wel een beetje gek, want het is wel een heel hoog bedrag. Sprak hij daar de waarheid? Dat weet ik eigenlijk niet. Jij trapt er wel in, Rian. Want mijn oog viel er meteen op. Want ik dacht, jeetje, wat mooi met... maar ja. Wat denk jij als je dit ziet? Gezellig. Ik weet dus wel dat Jip langs Rian en Anna liep. En dat ze dat absoluut niet door hadden. Ze waren met hele andere dingen bezig. Met die Ja, schelpjes. het is wel parelmoer, toch? Ja. Te doen. Ja. Wat is hij? Hoeveel? 300? 300. Jep, is het goed verstopt, die boeken? Ja, die boeken zijn verstopt, maar ze zijn rood. Het is een rode kaf. Ja, we kunnen misschien er wel 100 vanaf krijgen. Kun je er nog iets bij krijgen?
Jongens, ik heb de tweede. Ja, daar zien we hem. Wij pakken die. Oké, top. Oh ja, ik zie hem. Wij blijven doorfietsen. Hou je beltijd bij, hè? Nooit over de 5 minuten gaan. Nee, niet over de 5 minuten. Nooit. Oh, stop maar. Kijk, kappen bij 4 minuten. 4 minuten max. Of 3. Ja. Liever 3. 7, 9, 4, 6, 6, 9, 2. 9, 2. Maar ik denk dat Fons straks met 3 of 4 jokers dit spel verlaat. Want die gekke Kees wil niet bellen. Moestenstraaters. Ik heb er ook een. Ik zou hier intrappen, jij niet? Aardig, hè? En deze? Oh, ik zie hem. We hebben de laatste en we hebben de sleutel ook. Wij komen bij die kist. En daar moesten die Topito's in terechtkomen. Maar die moesten specifiek geplaatst worden op de amulet der wederkeren. Luister, blijf op de uitkijk, blijf op de uitkijk, blijf op de uitkijk. Ik begin heel enthousiast met alle onderdelen te verwijderen. Het zijn hele lange smoersleutels. Blijf goed kijken, ja, maar val niet op bij zo, want dit valt een beetje op. Die kist die bestond uit super lange schroeven, dus dat duurde heel lang. Jip, heb jij er ook één? Ja, hier. Maar deze, ja, maar probeer eens hierop. Dus wij hadden helemaal stress. Auto. Waar zijn die andere sleutels? Maar iemand moet jij moet even op de uitkijk staan. Blijf op de uitkijk, Babs. Heel scherp zijn, alsjeblieft. Blijf op de uitkijk. Maar ik dacht dat we ze allemaal hadden. Ja, we hebben ze ook allemaal wel, maar het is niet, deze zit niet zo strak als de ander. Blijf jij dat eruit halen nu. Hier een shirt. Shirt waar? Ja, hier. Ja. Oh mijn god, ik ga zo erg bellen. Wilt u 1 joker zelf houden en 1 joker aan een medekandidaat geven? Kies 3. Kees was nu echt aan het drammen. Die zei, wat ben je nou aan het doen? Het duurt allemaal veel te lang. Kom op. Toen dacht ik, ja, dit ga ik niet meer lang volhouden. 900 pesos of 2 jokers. Fuck. U heeft 1 joker verdiend voor uzelf. Bedankt voor het bellen met Gaan we door naar de volgende? Wat gaan we doen? Doen? Ja. Maar deze dan? Wacht. Er ligt er ook nog eentje hierop. Wil iemand... Oké, gaat de uitkijk. Ik ben niet wel zo... Nou, dit is de laatste. Los últimos dineros. Gracias. Want op een gegeven moment kun je met de hand draaien. Snap je wat ik bedoel? Ja, precies. Maar welke heb je nog niet gehad? Deze zijn bijna hetzelfde, zie je? Zoek de maat die past. Hey, als we nou extra geld hebben, dan kunnen we misschien een hoedendoos kopen. Goed kijken, hè? Als je camera's ziet gillen. Kan je draaien eraan, ja? Ja. Ik heb deze eruit. Oké, ik ga nu hier aan de zijkant een beetje proberen te kijken. Ja, waar gaan we heen? Waar is Rian? Rian? Ja, ik Alle voor Rian. Geen haast. Ik heb kramp. Oké, ga jij dan kijken? Ja, deze was er zo close-up. Oh ja. Stationnetje. Vrijstelling, 3-dubbele joker. We zijn lekker bezig. We pakken hem nog even mee. Door dit nummer te bellen is er 400 pesos verdiend voor jullie medekandidaten op de antiekmarkt. 400 pesos verdiend op de Voor antiekmarkt. het bellen. Op een gegeven moment kregen we te horen, jullie hebben er geld bij. 20 euro. We hebben 400 pesos zeg maar erbij. Oké, wat kunnen we dan kopen? Niet de hoedendoos. Shit! Beetje dichterbij staan. Nee, het gaat goed. En die gekke duiven, of kalkoenen. Nee, ja. Eenden. Of dat opgezette stinkdier. Ja, hij is uit. Bueno, doe maar. Let's go. Betalen we 200. Geweldig. Dat is wel heel vet. Koop ze allebei, let's go. Ja, oké, dus dan is het hoeveel totaal? 400, let's go. We hebben Is het. het alles? Hier, está bien. Alles. Ja. All in. Voorzichtig. Ja, dat was het meest fantastische gevoel ooit. Het was ons gewoon gelukt. En we zijn eigenlijk nog even helemaal niet bezig met het feit dat maar 1 van ons terug mag in het spel. Ciao. Doe je voorzichtig? Ja. Let's go. Uiteindelijk na 45 minuten struinen en 9 gekochte items gingen wij terug naar de tafel waar Rikse spullen stonden. En toen moesten we gaan vergelijken, oké, hoe verhouden objecten zich ten opzichte van elkaar. Dus De lamp bij het ei doen? onze lamp. Zo, deze op het hoekje. Ja. Dan zouden we deze op één lijn kunnen staan. zou ik doen. Right? Ja. Qua handwerk beide, Ja, zoiets. ja. Gitaar. Ik zou de gitaar misschien met de spiegel doen. Kan. Zullen we die pijp bij het beeldje leggen? Ja, oké. We hadden naar ons idee echt 9 betere objecten liggen. Op een gegeven moment kwamen we uit bij een markt aan het eind van de route. En ja hoor, daar stond Rick. Beste fietsers, welkom op de markt.
Nou, je ziet, de shoppers zijn flink bezig geweest. Hebben hun eigen object naast dat van mij gezet. En nu is het aan jullie om het meest waardevolle object aan te wijzen. Misschien wel even goed om te vertellen dat jullie voor 22 minuten en 53 seconden gebeld hebben. Het was never, ever, ever nooit 22 minuten. Deugt geen donder van. En we keken elkaar allemaal verbaasd aan. Hoe kan dit? Ik wist het natuurlijk wel, want ik heb zelf ontzettend lang gebeld. Dat betekent dat jullie per goed voorwerp dat jullie aanwijzen 100 euro kunnen verdienen. En voor de administratie, hier liggen geen 20 voorwerpen, maar 18. Want jullie medekandidaten hebben maar 9 voorwerpen weten te kopen. Geen 10, want daar was niet genoeg geld voor die arme mensen op de markt. Hoe zou dat nou komen? We gaan maar meteen naar het eerste setje. Ik heb hier een ei en een lamp. Wat is volgens jullie het meest waardevol? Wat denken jullie? Fabergé-ei, maar dat is natuurlijk geen echt Fabergé-ei. Nee, ik denk heel eerlijk dat onze medekandidaten voor de gele lamp hebben gekozen. Dat wij dat duurder Het is groter, het is geel, het heeft decoratie. Ja, dus meer daar hebben we meer voor. Een besluit, jongens. Ja, voor de lamp. Ja. Goed. Top. Volgende. We hebben hier een masker en een oud schilderijtje. Leren masker, denk ik. Schilderij. Ja, schilderij is sowieso weer. Schilderij. Ja? Ja. Is fout. Oh! Kut. We hebben hier dasspelden en een ouderwets verrekijkertje. Verrekijker. Nee, wacht. Ja. Nee, dasspelden zijn... Als dasspelden duur zijn, zijn ze gelijk 100 euro. Dat kan niet voor dat bedrag. Ik zet die verrekijker. Ik zeg verrekijker. Verrekijker? Ja. Hebben jullie fout? Ben ik ervoor. We hebben hier een pijp en een klein beeldje. Ja. Zo'n pijp is echt meer waard. Ik denk ook de pijp. Is goed. Hey. We hebben hier een visje en een potje. Dit is gewoon paramour. Dit komt uit de schil. Nee, ruikt niet eens oud. Ik zou het vissen doen. Visje. Is goed. Hey. Een oud bord en een klein gitaartje. Nee, het is wel kijk echt dan. koper. Het is ook al verroest. Kijk, maar het is groen. Ja, maar deze wordt heel plastic. Instrumenten zijn dure dingen. Ook al zijn ze... Oké, we gaan voor instrument. Instrument? Ja. Is goed. Top. We hebben hier een oud doosje en een brievenopener. Ja, nee. Oud, niks aan de hand. Dit is wel Een heel mes. suf, hè? Ja, ik zeg een mes. Jullie zeggen het mes? Ja. Weer goed. We zijn wel lekker bezig. 2 glazen versus een soort stenen beeldje. Dat masker is toeristischer dan de glazen. Glazen. Jullie zeggen glazen? Ja. Is goed. Oh, man. En we hebben hier een oude lijst en een soort pijpje. Ik zou hier meer voor betalen. Ja. Dit lijkt een beetje door mijn kind. Ik moest nog een surprise voor Moederdag. Sinterklaas. Eens. Oké, we gaan voor dat gekke thee-ding, Ja. toch? Ja. Ja. Het gekke theeding. Ja. Weer goed. Helemaal niet slecht. 700 euro voor de pot. Vangend 2, penningmes. 4, 6, 7. We hebben gewoon 7 van die 9 items goed geraden. Dus zij hebben fantastische spullen gekocht. En wij konden ons geweten een klein beetje sussen. En we hebben toch nog iets goeds gedaan. Waar is de rest van de pot? Waar is de- En waarom Mag ik vertellen? hebben wij meer dan 20 minuten gebeld? Ja, dat begrijp Wij ik. hebben niet meer dan 20 minuten gebeld. Nee. Wie heeft er meer dan... Ik heb helemaal niet gebeld. Hoeveel hadden we zelf nog berekend? Hé jongens, bij luisteren. Ik heb niet gebeld, hè? I didn't call. Nee, nee, dat is klaar. Kees? En dan zou je aan de ene kant kunnen zeggen... Wat een goedgelovige lobbes is het. Maar aan de andere kant... Voor hem kwam het misschien ook wel goed uit, want het kostte ook heel veel geld. Hallo, afvallers. Hallo. Niemand heeft jullie herkend. Ook heel goed. Dus, één van jullie mag terugkomen. Maar voor het zover is, zeg ik goede reis naar Merida. We gaan richting de kust. En pas daar gaan we beslissen wie van jullie een tweede kans heeft. Oh, yes. Doei, dankjewel. Merida! We gaan naar de kust, man. Yes! Nadat die blijdschap een beetje ingedaald was, besefte ik dat we eigenlijk weer op hetzelfde punt stonden. Dat we nog steeds met z'n drieën niet wisten wat er ging gebeuren en hoe dit zich uit zou spelen. Ik denk alsnog dat de beste plek voor de mol niet bij ons was, maar bij het andere team. Want wij konden alleen maar meer geld voor hun maken.
En ja, niet minder. Zij konden letterlijk de allerslechtste artikelen ooit pakken of alles spenderen aan één ding. Mag ik één vraag stellen? Hoeveel geld hadden jullie? Nee, wil ik even weten. 100 standaard en toen 20 erbij van jullie. We hadden geen idee of dat veel Dus veilig we was. begonnen met 2000 pesos en toen kregen we, nadat we ons rondje hadden gedaan, 20 erbij. Blijkbaar uit jullie opdracht 200 pesos per Nee, 400 pesos erbij. Wat heel bijzonder is dat zij veel minder geld te besteden hadden, zeggen ze, dan wij volgens onze berekening hadden verdiend. Er klopt iets helemaal niet aan deze opdracht. Er heeft iemand vreselijk zitten liegen. En ik was het niet. Jullie hebben wel goede dingen uitgekozen. Ja, hebben jullie het goed gedaan? Wij hebben namelijk 7 van de objecten van jullie uitgekozen. Finally hebben jullie iets goed gedaan. Het kon dus meer zijn, maar het is 700 euro geworden. We hadden besloten, de fietsers, om niet te zeggen dat ieder een joker had kunnen krijgen tijdens een telefoongesprek. En we hebben alle 4 er sowieso 1. En daar hielden we ook ons aan. Op 700 Gisteren, jongens. Stickers zoveel als gisteren. Maar ik heb ook nog een mededeling. Oh. Want ik heb de pot gekregen van Justin. Oh. Die heeft mij gebombardeerd tot penningmeester. Oké. Ik heb nu al het geld. Ja, ik had al in de wandelgangen begrepen dat mensen mij een beetje verdacht vinden. Dus ja, als ik nu in één keer penningmeester ben, daar zijn ze niet blij mee. Dus ik vond het verstandig om een leugentje om bestwil te verkondigen. En ik moet de pot behouden tot de test. En daarna dan mogen we bepalen wie dan de penningmeester is. Dat geeft mij even tijd om goed na te denken wat ik nou precies met die pot wil. En iedereen slikt het. Justin heeft dat zeg maar een soort van... Justin heeft tegen Rick gezegd, ik wil dat Fons de penningmeester wordt. Oké. Hier is het geld. Toos is een beetje laatste in het veld, uit het veld. Ik ben daar een beetje verdrietig van. Omdat jij niet vertrouwd wordt. Dat ik gewoon keihard gedist ben door mijn room. Ik vertrouw Fons niet, maar ik denk dat hij ook wel helemaal gek zou zijn als hij in de 2 dagen dat hij de pot beheert ons vertrouwen zou schaden. Dat maakt hem namelijk extreem verdacht voor iedereen. En daarbij is het natuurlijk slimmer dat als hij de pot wil houden, dat hij dan nu 2 dagen even heel goed daarmee omgaat. En als hij dan echt iets wil verklooien, dan doet hij dat daarna wel, denk ik. Zullen we anders met dat geld morgen lekker naar het strand gaan? Maar ja, wat een goed idee. Leuk hè? Hoe dat doen. Is het een idee om die vanavond nog een keer gezamenlijk te vertellen? Ja. Vind ik een goed idee. We gingen naar het vliegveld. Voor een vlucht. Dat betekent dus spanning en sensatie, want we gaan ergens anders heen en niet dichtbij. We gingen naar Merida. Een binnenlandse vlucht naar Merida. 1,5 uur ongeveer, iets meer. Ik reis voor mijn werk altijd met z'n drietjes. De cameraman, mijn zoon en ik. Soms een slachtoffer erbij. En nu hadden we heel veel slachtoffers mee. Dat was wel vermoeiend. Maar ook wel gezellig. Leuke slachtoffers. Hello, sir. Buenas noches. Buenas noches, señor. Bienvenidos. Welcome. Gracias. Welcome to the Hotel Piedra de Agua. Het is hier ontzettend warm. En ook de luchtvochtigheid is compleet anders dan in Mexico City. Dus het is meteen kom je in een hele andere, veel langzamere tempo terecht. Dus dat is denk ik ook een goede les voor deze groep die alles snel wil en ja, het is even rustig doen. Muchas gracias. Buenos días. Buenas noches. Niets vermoedend zijn de 7 kandidaten afgereisd naar Merida. Met in de pot 9.525 euro. In Merida komt er 1 kandidaat terug. Maar wie? Is het Babs, Jip of Justin?
En nu gingen de underdogs naar een opdracht toe. En we liepen op het strand. En daar stonden blokken voor ons en Rick. Met beste afvallers. Goedemorgen. Goedemorgen. Wie van jullie maakt straks de grootste kans om terug te keren in het spel? Dat gaan we nu bepalen. Dat is degene die de hoogste toren bouwt in de snelste tijd. En jullie spelen om sleutels. Degene die zo meteen wint, verdient 6 sleutels en heeft 60% kans om terug te keren in het spel. De nummer 2 krijgt 3 sleutels en heeft 30% kans. Nummer 3, 1 sleutel, 10% kans. Ik wens jullie heel veel succes. Dankjewel. Dankjewel. Nou jongens. Gaat het Bouwen. toch echt om kansen, hè? Degene die de langste toren met de snelste tijd zou neerzetten, die zou winnen. Maar winnen betekent dus nog niet terugkeren in het spel. Nee, winnen betekent dat je de meeste kans zou krijgen om terug te keren. Wij krijgen alle 3 onze eigen tafel. Met daarop een kleine berg met blokken. Deze blokken hebben veel verschillende facetten. De ene is wat ronder, de andere is wat vierkanter. En het idee was dat we zo snel mogelijk een toren moesten maken. Klinkt heel simpel, was niet zo simpel. Ik probeer nog een beetje te kijken wat mijn medekandidaten doen, maar ik focus me echt op mijn eigen toren. Maar de blokken werken niet helemaal mee. Oh, jongens, die wind helpt zo niet mee. Tril helemaal. En we zijn bezig. Het gaat best wel goed. Af en toe verplaats ik een blokje een klein beetje. Het is echt centimeterwerk. En ik voel die wind wel, dus ik hou mijn toren nog eventjes vast. En dan laat ik hem los. Ik weet niet hoe. Het is niet iets waar ik heel goed in ben per se. Maar het is me gelukt. Ik ben de eerste en ik ben super blij. Maar ik zie dat de anderen nog steeds die torens aan het bouwen zijn. En daar gaat het iets minder. Babs heeft de eerste toren compleet neergezet. Maar ook plek 2 en 3 zijn belangrijk. Sorry, maar die wind is zo fucked gewoon. Op een gegeven moment waren gewoon mijn handen aan het trillen. Nou jongens. Ik zat te shaken van de stress. En er was wind. Het was heet. Hoe ga jij, Jus? Nou ja, op zich wel oké, maar het is elke keer ook de wind erbij, dan ga ik helemaal een soort van scheef. Ik vraag me ook echt af hoe Babsi het weer zo snel heeft geflikt ook, Door die dat buit. bolderen. Die kan allemaal dingen met stenen die wij niet kunnen. Je moet gewoon geduld hebben, heel voorzichtig. Blijf gefocust. Oh my god, the patience. Ja, maar dan ga je ook shaken van... Al snel valt er wat om, al snel moet ik wat schakelen en opnieuw gaan zoeken. Jongens. Dit kunnen we toch op de kleuterklas ook wel blokken bouwen, een torentje neerzetten. Jezus Christus. Ik merk dat Jip's toren best wel veel omvalt. En ze raakt gefrustreerd. En met die frustratie komt denk ik ook gewoon meer spanning in je lichaam. Waardoor je gaat trillen, waardoor het weer omvalt. Ik ben gewoon heel goed in andere dingen. Rustig blijven, niet trillen en denk aan de elementen. Zorg dat als het windstil is, dat je de toren loslaat. En dan niet heel lang daarna lukt het mij ook om de toren rechtop te laten staan. Plek 2. Oh, ik ga echt alles uit die 10% wringen wat er uit te wringen valt. Oh, jongens.
Babs, gefeliciteerd. Dankjewel. Jullie komen zo meteen in kisten te zitten. Met een slot erop. Er zijn 10 sleutels. 6 die op jouw kist passen. 3, Justin, die op jouw kist passen. En 1 die op jouw kist past. Maar misschien heb je geluk. Kom maar met mij mee. Oké. Levend begraven, jongens. Nou. Nou, je droomt nog 60% kans voor Babs, 30% kans voor mij en 10% kans voor Jip om terug te komen in het spel. Maar dit zal bepaald worden door wat de andere kandidaten gaan doen die dag. Dit wordt echt heel spannend. Wij kwamen aan bij een steigertje aan een baai. En de meest waanzinnige mangrovenbomen groeien daar. Pelikanen zijn er. Het zag er fantastisch uit. En daar stond Rick. Goedemorgen. Morgen. Welkom in Merida. Ja. Hebben jullie een beetje goed geslapen? Ja, zeker. Ja? Goed zo. Komt mooi uit, want ik heb vandaag frisse en heldere breinen nodig. Oh jee. Ja. Misschien wat veel gevraagd. Verkeerde groep. Jullie moeten je opsplitsen in 2 groepen. En zorg ervoor dat er in elke groep iemand is die dol is op spelletjes en er ook goed in is. Oké. Oké, dus een beetje mannen-vrouwen splitsen. Ik dol op spelletjes. Ik ben er goed in met me, maar wel dol. Ik wil wel even een keer niet bij Jeroen, want ik ben eigenlijk altijd bij Jeroen. Ik ga bij Jeroen. Ik heb een hekel aan spelletjes. Ik wilde dit keer in ieder geval even niet met Jeroen, want die heb ik nu al 2 opdrachten van dichtbij gevolgd. Dus wij met z'n vieren? Wij met z'n vieren? Ja, Oké. oké. Yes. Dus ik had zin om eventjes bij Fons in de buurt te blijven en een beetje bij Kees. Jullie gaan zo een boottocht maken. En in elke boot liggen pakketjes met spellen erin. Genoeg voor uren spelplezier. Jullie kunnen met deze opdracht €3500 verdienen. Zo. Bedenk goed welk pakketje je als eerste openmaakt. Want als je het pakket hebt opengemaakt, moet je dat spel spelen. En goed ook, want anders verdien je min geld. De opdracht is afgelopen zodra jullie aankomen bij de steiger waar ik sta. En dan kunnen jullie geen geld meer verdienen. Oké. Ik wens jullie een hele fijne boottocht. Geniet ervan en succes met die spelletjes. Dankjewel. Ja. Gezellig. Ik hou van spelletjes. Bordspellen, kaartspellen, videogamespellen, drankspellen. Als spel erachter staat, dan ben ik er. Ja. In het ene bootje gingen Sor, Anna, Fons en ik. En in het andere bootje de rest. Zo gingen we met 2 bootjes varen. Maar er was uiteraard een missie. Oké, Go. Ja, kijk eens. Ja. Ogenschijnlijk vind je eigen weg. Tussen ons in stond een doos met daarin 7 spelletjes. En ons was verteld dat ieder spel waar we aan begonnen, dat we dat eerst af moesten maken voordat we een nieuw spel mochten pakken. Vind je eigen weg. Hoppa. Vind de uitgang van het doel. Hé? Ik heb hem al. Ja, heb je hem? Hij keek er even naar. Binnen 30 seconden had hij het gezien en hij tekende zo in één keer hop van de ene kant naar de andere kant. Jeetje, die Sor is fucking goed, man. Goed! Lekker! Wat heb je ermee verdiend? 150? Met dat spel kon je ofwel geld verdienen, of als je het niet goed oploste of liet liggen, geld verliezen. Dus het is van belang om ieder spel goed te doen en dan pas naar het volgende spel te gaan. Doordraaien. Telraam plus 150, min 100. Oh ja, dat zijn Dit is 750. de winst en de consequentie staat erop. Wij kozen een eerste spelletje met een relatief laag verliesbedrag. Als het mis zou gaan, was het €150. Ik weet niet wat nog goed werkt. De ouderwetse jaren 80. Kubus. Los de kubus op. Het mol-logo is 150. 6 zijdes compleet 750. Als we het mol-logo hebben, pakken we al 150. Kon dit ooit? Oh, hoe ging dit ook? Het is natuurlijk een 3 keer links, 1 keer draaien, achterste voor. Het is iets. En als je dat maar 100 keer doet, dan heb je hem. Maar ik weet niet meer welke het is. Doen we gewoon alleen het mol-logo dan? Nou ja, die in ieder geval, dan pakken we 150. Oké. Die.
Bijna. Oké, laatste. Je hebt maar 20, 25 minuten, dus... Check, hoeveel voor het mollogo? 150. 150. Ja. Hoppakee, in de pot. Let's go. Goed gedaan. Tooske had het eigenlijk heel snel gefixt. Dus de kubus was klaar, daar hadden we geld voor gewonnen. Tel dan. Hoeveel vierkanten tel je? Oh, oké. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16. Oké, we tellen allemaal stil in ons hoofd. Dan gaan we vergelijken, ja? precies. 21, 22, 23, 24. Ja. 25, 26. Ik kom tot 29 vierkanten. Ik 26. Oh, ik 24. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Ja, 41. Ja, toch wel. 28. Ja. 29. Ja. Allemaal gelijke zijden. 29. Eens? Ik ben met Jeroen wel eens. Ik ook. Hoeveel rondjes stel je? Jeetje. 1, 2, 3, 4, 5. 5 groot. Ja. Sowieso. Maar dat is toch alles? Heb je nog een rondje? Dit is geen rondje. Nee. Dit is ook geen rondje. Dit is gewoon 5. Je bent bij dit spel natuurlijk constant op je hoede. Want je weet, het is nooit zo makkelijk als het van tevoren lijkt. Oké, even zoeken hoor. Dit is vind je eigen weg, geografie, driehoeksverhouding. Ja, daar zijn we goed in. Hoeveel driehoeken tel je? Oh, Eens moet het te doen zijn. Eén, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Oh ja. 17. 21. Ik heb ook deze driehoeken meegerekend. Fuck it, daar had ik niet naar 1, gekeken. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja, jij bent het slimst. Hoppakee. En dan heb je ook nog 24. Ja, klopt. 25, 26. Ja. Ja, alles voor sourced man. Ik hou echt van spelletjes. En ik ben er heel goed in. Oh ja, rustig, rustig. Touwtje eerst gewoon. Noteer bij elke letter een land. Oh, die begint met die letter. Kom maar. prima. Kunnen we. Angola. A, Angola. B, België. C, Cameroen. D, Denemarken. Estland. L, Liechtenstein. Is een land, toch? Nicaragua. Oezbekistan. Oeh, lekker. Quebec, maar dat is een stad. Guatemala? Nee, dat is Querétaro is een stad. Cancun? Nee, dat is met een C. Chips. Oh, Qatar. Qatar, juist. Qatar. V, Venezuela. W, Zambia, Zimbabwe. Zambia. Kan je niet West-Afrika? Nee, dat kan natuurlijk niet. Dat is wat groot voor een land. Al met een W. Afrikaanse landen. Ja, West-Afrika. West-Afrika? Ja, West-Afrika. Nee, dat is geen land. Dat is Sahara, maar dat is ook geen land. Alles ging heel goed tot we kwamen bij de letter W. Wallonië, is dat een land? Nee, hè? Wallonië is een streek. Wallonië, nee, dat is een streek in... Wales! Doe maar. Wales is een land. Doe maar. Wales is een land. West-Samoa, vul dat maar in. West-Samoa, zijn jullie daarmee akkoord? Kees die opperde West-Samoa. Nooit eerder van gehoord. In de zin van dat het nu bestaat. Maar ja, we kwamen niet op een andere W. Dus dat hebben we maar opgeschreven. Oh! Wit-Rusland. Mag niet meer. Nee, mag niet meer. Kut. En net toen we dat ding terug in de doos hadden gelegd om het volgende spel te pakken, zegt Soor... Wit-Rusland. Maar dat mochten we niet meer opschrijven. Q. Doe klanken, dan komt je brein er misschien op. Dus Quebec, maar Quebec is inderdaad geen land. Mollogo 150, 6 zijders compleet 750. Ga je dit? Ja, ik zou dit moeten kunnen. Die eerste zou ik moeten kunnen. Ki, ka, kwa, pol. het zal misschien iets Japans zijn of zo. Of iets Aziatisch. Is het niet een Arabisch land? Was dat? Qua Ja. Ik... kwaliteit, qua... Qatar! Zie je, dat bedoel ik! Dat bedoel ik! Ik zeg Arabisch land! Qatar! Jij zegt kwaliteit en Qatar! Ik weet niet hoe het schrijft. Ja, ik denk het zo. Qatar. Het was echt struck by lightning. Dat was Qatar. Let's go! Rustig, Jeroen. Rustig. Wat was nou ogenschijnlijk? Oh, fuck, wat wordt... Oh, wat. Ja hoor. Hoeveel rondjes tel je? Oh, kijk, ik ben best wel dichtbij, maar het klopt niet helemaal. Ik snap het niet meer. Maar die klopt niet.
Nee, andere kant op. Die zit hier achter, ja. Nee. Ik ben zenuwachtig van het kutspel. Nee. 2. Ja, pak het gewoon per ring. Per ring. 3. 3. 4. Gaat hij naar hier, ja. 5. Dus 5. Ja, maar het is ogenschijnlijk. Dat klopt niet. Ogenschijnlijk. Er is iets. Er is iets mis mee. Er is toch iets. Anders is het toch te makkelijk. There's a catch. Het leek te obvious 1, 2, 3, 4, 5, dan zijn het er 5. Dat kan ook eigenlijk niet. Dus die zal wel fout zijn, maar ik weet ook nog steeds niet waarom. Maak wel een stuk. Nee, ik maak niet stuk. Nee. Zo. Nee, ik wil het doen. Anna zei dat ze dat goed kon, dus die liet ik te gang gaan. En dat duurde eigenlijk best lang. Mag je het heel even doen? Please, ik wil het zo graag. Ik heb hem bijna helemaal. Kijk. Ja, maar ja. Hier zit hij, hè? Oh, goed zo. Oh. Hey, oké. Dan waren wij steiger, we zijn uitgestapt. En daar stond Rick. Daar in die prachtige mangroven stond hij naar ons te glimlachen. En wij kwamen nou toch best zelfvoldaan uit hun boten gekropen over die steiger naar Rick toe. Om eigenlijk te horen hoe goed we het gedaan hadden. Genoten? Ja. Lekker een briesje zo. Ik kan me voorstellen. Ja. Fijn dat jullie ervan genoten hebben. Want Sorry. het is met die spelletjes een beetje misgegaan. Oh. Min 500 euro voor jullie. Zo. Waarom dan? Ja. Hoe kan dat? Dat mogen jullie zelf uitzoeken, maar het is niet goed gegaan. Min 500? We vragen elkaar maar zo meteen om uit te zoeken hoe het zit. Fons krijgt van jou 500 euro. Nee. Wauw. 500? We hadden niets. Sterker nog, we moesten 500 euro betalen. Kan dat? Maar ik dacht, was iedereen plus 150 of min 100. Ja. Ja, nee. En een paar keer min 250. En welke? Bij de Topo misschien. Topo? Oh ja, die Ja, hadden en nog goed. een andere. Dan kon je ook, die ogenschijnlijk was ook een dure. Als Wij die denken niet dat goed Wales zijn. geen land is. Dit kan niet. Is het? Wauw. 500. Hoe kan dit nou? Als je toch een flink aantal vragen goed hebt, dan moet je toch een paar duizend gewonnen hebben, niet 500 verloren. Dus er zit ergens weer iemand te klieren. Of we zijn met z'n allen dom, dat weet ik ook niet. Dan nog iets. Zojuist op de pier stonden jullie naast kisten. Die waren op slot. Maar jullie mogen een kist zo openmaken. Hier liggen de sleutels ervan. Oh. Eén van jullie mag een sleutel kiezen. Wie of wie? Mag ik? Ja? Of Rian? Ja? Wat je, zeg Ik maar. wil het wel, maar... Ik wil ook. Ja, ik wil ook wel een sleutel kiezen. Jeroen, ga maar. Ja. Ik vind sleutels leuk. Ik hou van sleutels. En ik dacht, nou, dat klusje, dat kan ik wel. Eén iemand mag de sleutel kiezen. Oh. En de inhoud van die kist is voor jullie. Oké. Deze. Veel plezier ermee. Dankjewel. Mag ik hem zien? Zeker. Min 500? Dat is hoop. Laten we lekker gaan kletsen terwijl we naar die kisten gaan, toch? Ja, we gaan terugvaren. Yes. Alrighty. Met dat sleuteltje gingen we terug naar de overkant. En we voeren die hele weg weer terug. Langs de jungle, over het water. En we komen aan. En er staan 3 kisten. 3 hele grote, L-vormige kisten. Met hangsloten eraan. Jeroen, je hebt zojuist een sleutel gekozen. Die past op een van deze 3 kisten. Aan wie de eer om eens te proberen op welke kist die past? Mag ik die eer ook aan mezelf Ja hoor, toekennen? dat mag van mij. Zeker. Mits de groep pak het dan maar daar... door. Ja, pak maar door, pak maar door. Oké. Oh my god, ik heb helemaal nu Doe zenuwen. wel op zijn Jeroens, hè? Moet je in de lucht. Doe maar, maakt niet uit. Probeer ze Ik allemaal. denk lila, maar goed. Het sleuteltje erin, dat lukte. Maar er zat geen beweging naar links of naar rechts. Nee. Misschien een andere? Nee, past. Ja. Zijn wij? Oh my god, dat is spannend. Zit erin. Is dit? Meteen heel wijd openmaken. Wijd open. Vamos al applaus.
Chicos y chicas. Kees en Tooske. Bord. 108. Groen. 108. 6, 7, 8. Het zijn er 6, Fons. Het zijn 6 gele vlaggen. Kandidaten, op het spel staat 38.640 euro. Ga je slaan? Wat is het? Op dit moment zit een aantal enveloppen geld. Maar misschien heb jij ook wel interesse in iets anders.